Gijs van Nijmegen, woordvoerder van de politie Zuid-Holland-Zuid. Wat kunt u vertellen over dit incident? Nou, het incident is rond 4:30 begonnen, 's middags, op 6 oktober. Dat betekent dat we nu een uur later zijn en we eigenlijk zelf ook nog niet precies weten wat er gebeurd is. Wat we weten is dat er een schietincident heeft plaatsgevonden met een gewonde tot gevolg. Die is naar het ziekenhuis gebracht. En we hebben hier in de buurt een verdachte weten aan te houden op verdenking van betrokkenheid bij het schietincident. En deze meneer is natuurlijk mee naar het politiebureau waar hij wordt verhoord. En wij doen hier onderzoek, zowel technisch als een buurtonderzoek. Ja, gewoon een bos van. Dat is een vraag maar.